De leerling zit op het Bogerman College in Koudem, dat hier in het multifunctionele centrum zit. De leraar is kost door het college van bestuur van onderwijsstichting CVO Zuidwest-Friesland dat Bogerman ondervalt. De squallen kregen een helder signaal, maar wat voor signaal kunnen de squallen net zeggen? En ze kennen net een soort kwiet over wat er nou gebeurd is. We hebben contact gezocht met de vertrouwensinspecteur van het onderwijs en daarna met de politie en dat heeft geleid tot een aangifte. Dan gaat het dus om een strafbaar feit? Dat weten we nu nog niet. De reden dat we gehandeld hebben zoals we gehandeld hebben, moet waarborgen dat er onderzoek kan plaatsvinden op een zo zuiver mogelijke manier naar wat er precies gebeurd is. Maar het is ook wel van belang om te weten of het je gaat om een relatie, wat natuurlijk grensoverschrijdend is, maar wat dan wel vrijwillig is. Of dat er echt sprake is van dwang waarbij de leraar zijn boekje te boeten gaan is. Ja, dat zijn voor de hand liggende vragen. Die vragen zal iedereen zich stellen. Ik kan en mag er niets over zeggen en ik weet het niet. De politie onderzoekt de zaak. De squallen wil ik vanwege de privacy van de belutsenden net een soort kwiet. Maar intussen circuleren de naam van de leerling en de leraar wel op Twitter. Leerlingen doen ook dingen als ze thuis zijn, als ze onder verantwoordelijkheid van de ouders zijn. Dus die verantwoordelijkheid van ons ligt iets ingewikkelder dan richting het personeel. Maar wat we kunnen, dat doen we. Het Bogerman College kwam begin deze week ik al in het nijs vanwege een dreigtweet. Op squallen hadden ze al een Twitterbeleid, maar er zal nog anders zien worden. Het zou, als ik dat er mag toevoegen, überhaupt geen kwaad kunnen dat we in Nederland iets meer onze zelfbeheersing bewaren.